Ik ben Stefan, ik ben 25 jaar, ik woon in Aalsmeer en ik studeer de AB Logistiek. Vandaag zal ik jullie een dagje meenemen naar de opleiding en zal ik de meest gestelde vragen beantwoorden. Ik heb me hiervoor aangemeld voor de Kunstacademie. Hier ben ik helaas voor afgewezen. Toen kwam ik de AD Logistiek op het spoor. Dit was voor mij ook een zeer prima alternatief. Ook is deze opleiding heel erg breed. En je bent later overal inzetbaar. Tevens duurt deze ook maar 2 jaar. Een associate degree zit tussen de MBO 4 en HBO Bachelor in. Dit is nog steeds een volwaardig HBO-diploma, maar duurt deze maar 2 jaar. De AD Logistiek is een hele praktische opleiding. En wat je leert, ga je gelijk toepassen in de praktijk. En dat is wat ik er leuk aan vind. Ik ga er vandoor, op de fiets naar school. Doei, mam. Doei, schat. Tot vanavond. Ik ga bijna elke dag naar school. Ik heb 3 à 4 dagen per week heb ik een aantal colleges. De rest van de tijd die spendeer je met je medestudenten aan het werken aan projecten in groepjes. Dit is mijn projectgroepje. Hoi. En we krijgen nu ook feedback van onze docent. Het fijne aan de AD is dat het heel erg kleinschalig is. Dus je bent heel veel in contact met de docenten. Je kan zo altijd bij de docent binnenlopen en altijd vragen stellen. Een van de leukste opdrachten tot nu toe vond ik om de logistieke processen van 2 bedrijven met elkaar te vergelijken en hier conclusies uit te trekken. Tevens mocht ik hier ook nog wat grafisch vormgeving bij doen, wat ik ook heel erg leuk vond. Over het algeheel is de wiskunde niet heel moeilijk. Je krijgt niet heel veel wiskunde. Dit zit voornamelijk in Excel. Dus je zal in Excel wel veel moeten werken, maar als je dit gewoon bijhoudt, komt het helemaal goed. In het tweede jaar ga je voornamelijk stage lopen en dan zal je 1 dag in de week naar school gaan. Daarna kun je of gaan werken, of je kan doorstromen naar de Bachelor Logistics en dan stroom je in het derde jaar. In Nederland is een groot tekort aan praktijkgerichte logistieke professionals. Je kan dus overal terecht, niet alleen in de logistiek, maar ook bijvoorbeeld in de evenementenbranche of in de retailbranche. Ik wil graag gaan werken als consultant als ik klaar ben met deze studie. Ik wil me dan specialiseren op het verbeteren van de duurzaamheid van logistieke processen. Ik heb nog meer dan genoeg tijd voor andere dingen. Als je tijdens de colleges gewoon je opdrachten maakt en je doet je werk, dan hou je prima genoeg tijd over. Zo heb ik nog een bijbaantje bij een schoenenzaak in Amstelveen. En ik heb nog een aantal leuke hobby's. Zoals het maken van lampen, tassen en bijbels. Nou, het zit er weer op voor vandaag. We gaan naar huis. Zat jouw vraag niet bij? Geen zorgen. Deze kan je stellen op onze Instagram. @Hogeschool van Amsterdam _tech.